Mooi indrukwekkend voetbal raast Heerenveen uit de voetbalvelden. Trainer Gert-Jan Verbeek wordt oerladen met complimenten en schouderklopjes. Want met attractief voetbal worden er onsprekende resultaten hellen. Dit groepje zaakkundigen is zowat bij alle trainings onwijzig. En ik zei, hebben Heerenveen nog niet zo goed voetbal in jongen als de laatste weken. De laatste wedstrijden vind ik magnifiek. Ja, magnifiek. Denk je direct zo hoor? Ja, dat we zelfs onder Foppe de Haan het zo, dat ze zo goed spelen. Dat voelt mij op. En dat komt even zo goed troffen Beek. Het is jammer dat hij voortgaat. Ja, jij begint er zelf al over. Eigenlijk is het al wel heel frappant ijs dat hij nou aan zijn voet moet vanzelf. Ja, dat vind ik. Kijk, ik snap het net. Ik snap het net hoe het bestuur erbij komt dat hij voort moet. Nadat de directie in december bekendmaken had net verder te wollen met trainer Gert-Jan Verbeek, gaat het met de ploeg als het spoor. Tijdens de wedstrijd in VVV scandeert het publiek de namen van Gert-Jan Verbeek. En dat doet de trainer goed. Ja, het is beter als jou uitskellen bij Utrecht. Dus ja, dat is leuk. Maar het is gewoon een bevestiging van het feit dat we goed bezig zijn. En als het slecht gaat, dan zitten ze jouw kop in de strop. En als het goed gaat, ja, dan ben je degene waarvan ze het uit injouwen dat ze tevreden binnen. Ja, dat is de voetballerij. Hè? Het is echt heel ad hoc. Ik bedoel, als je morgen verliezen van de Graafschap is alles weer roos. Ja, dan kennen er wel weer een gezond stukje steen van een goed besluit van de directie. Dus ja, nee, dat is ook de voetballerij en dat is ook de charme van de voetballerij. En daar heb ik ook wel begrip voor. Elke niet toch dat Heerenveen wel heel onhinkelijk wijzen zoer van de doelpunten van Afonso Alves. Maar ook zonder de Braziliaan kan de ploeg swingen. Wat nooit Alves er net meer is, staan orenspielers op die het haar een verantwoordelijkheid pakken. Zoals Bigeliks Jacob Paulsen. De Deense middenvelder wie zowel in AZ als in VVV treft zeker. Meer spelers nemen nu de initiatief. En daardoor komen we ook dat nu scoren wij de 5 aanvallende middenvelders en aanvallers. We scoren iedereen. So, ja, dan worden we ook meer gevaarlijk. Ja. Jij bent een van die spelers hè, die meer initiatieven neemt. Ja, dat vind ik ook. Ja, nu scoor ik ook op mijn kansen en dan krijg ik ook meer vertrouwen en dan probeer ik moeilijke dingen te doen. Maar is het belangrijk voor jou, zo nu en dan een doelpuntje meepikken? Ja, af en toe is het altijd, dan moet je scoren en dan word je ook gevaarlijker en dan wordt de andere speler in de ploeg ook gevaarlijker en dan denk ik zeker aan dat Jacob Paulsen, hij kan misschien ook scoren. Dan houden ze je extra in de gaten? Ja, zeker. We gaan waarom naar de supporters, want Nood Verbeek voortmat, moet er vanzelfs een opvolger komen. En de oude wieze heren, die hebben wel een idee. Nou, ja, Guus Hiddink. Ja, Guus Hiddink, en dat kaliber, daar wat we een beetje om denken. Ja, op zijn minst. Ja, als ze wat extra uitbrengen willen, dan op zijn minst kunnen we weten maar verder hoe ze vervangen wordt. Maar laten we heel wijzen jongens, Guus Hiddink is toch net de battalion? Ik weet het niet, maar Riemer had die wat regeling. Dan naar Michael Bradley. Dat is nog zo'n middenvelder die hem dit seizoen behoorlijk in de kijker spelen heeft. Bradley is dit seizoen al goed van 9 doelpunten en zit intussen in de belangstelling van het Engelse Everton. Oer Thomas Prager is geen transfernijs te melden. Maar er is wel goed nieuws voor de eerste Rieker, want Prager is door de bondscoach oproepend voor de Interland in Duitsland. Omdat Prager bij Heerenveen amper een spel in tak komt, wil hij eens naar een oren club daar om zijn EK-deelname net in gevaar komen te litten. Maar Prager, die mooi van Heerenveen, net fot. Ze laten me niet gaan en ook niet verhuren, dus ik mag niet weg hier. Dus ik blijf tot de zomer, zeker. Dat heeft de clubleiding tegen jou gezegd? Ja. Wat vond je ervan? Ja, natuurlijk niet leuk. Ik bedoel, ik wil bij de EK meespelen en als ik hier niet speel de laatste 3-4 maanden van de competitie, dan ziet het er niet goed uit voor mij dat ik erbij zit. En als laatste nog even naar Verbeek, want nooit bekend is dat hij Heerenveen verlitten ziel. Waar leidt nou zijn takkomst? Is daar al wat over bekend? Nee, helaas. Of helaas. De carousel moet op gang komen. En ik zei al, ik heb er alle vertrouwen in dat de club weer een goede trainer vindt voor de komende jaren. En ik ben er ook van overtuigd dat ik wel weer op mijn plek kom en dat er een mooie club zich aandient. Ja, als Van Gaal bondscoach wordt, kun je toch nog met Alves gaan werken? Nou, volgens mij had het wel sites van, ik speel het net voor AZ. Maar je weet het nooit, hè? Dat is weer die voetballerij.
Daarom, dat bedoel ik maar.